autootje. Maar door stonden er al twee. Twee roeien en ze hebben hem Sunny genoemd. De linkse. En ze hebben nog een roert uit neven de deur. Oeh, die had ons. Goeiedag. Goeiedag. Je hebt ons al gezien. Ja, de vrouw zegt, er staat onderweg staat voor de deur. Ik zeg, wie is dat? Ik verstond, kom, Tyson, kom. Oh, Tyson. Oh, in dat geval doe ik een stapje terug. Nee, Wat? dus die vrouw Of ik zegt, ligt er in een geveeg of ze biedt hem genoeg af. goeiedag, wat een Hallo. Ja, nou ja, ik zal dan maar met de deur in huis vallen. ja. Want wie kwam eigenlijk voor de trigger? Dat is een tik van mij. Dat heb ik vanaf... Ja, ik zie het. Ook nog, ja. Het is mijn eerste auto geweest. En ik heb eigenlijk tot toen nog steeds in zo'n Renaultje VR gereden, ja. Sterker nog, daar is er twee. Ja, nog wel meer. nog wel meer. Nog veel meer. Oh my god. Ja, Ja? kom Ja, maar. natuurlijk. Hi. Hi. Bas. Ria. Hallo Ria. Goeiedag. Je thuis en mij? Ja, Ja? dat duidt niks. Dat duidt niks. Kom maar thuis. Kom. Kijk voor televisie. Oh, goeiedag, wat een... Is het Ria of is dat echt zien ding? Kijk. Dus ik ben op een andere manier creatief. Ja. Sorry. Is het door mij begonnen? Nee. Of met thee? Nee, het is in de 80 jaren is dat mijn eerste auto geweest. En dan was altijd de vraag van, wat pakt ze een kever, een eentje of een Renault Veer? En de Renault Veer had ze iets meer als een eentje. En een kever, ja, dat was niet mijn ding dan. Waarom had ze dan iets meer dan een eentje? Ja, dus meer comfort. Oké. Ze zeggen de eentje, een Renault Veer is het eentje voor weldenkende mensen. Dat is het zeggen de Renault-riers. Weldenkende mensen. Ja. Nou ja, Daar heb ik nog vrij lang mee gereden, maar de APK niet meer geholpen. Maar dat ga ik binnenkort opknappen. En dit is een Spaanse. Die is 50 jaar oud. En dat is een 844 cc. 50 jaar oud. Ja. Dat is gewoon origineel hoe het uit Spanje gekomen is, maar er zien wel wat kleine dingen aan veranderd. Maar dat is gewoon nog wie in de staat was toen uit Spanje de fabrieken kwamen. De Renault had er ook een fabriek, hè. En dat is deze. Enig. Ja. Ah, kijk. Ik check even voor wat vintage interieuronderdelen. Dat zei ik al, dat vroeger deze door de wc rolde in. En zit er ook nog Hij stikt tegenbreid. Nee, dat heb ik gekregen van een patiënt bij ons in het ziekenhuis. En Frans zet hem op de plank, op de hoedenplank van de Renault Veer. Wist ik zo'n goede zuster dan? Een goede zuster? Ja, dat ze voor dicht dingen breien. Oh joh, dat hebben we wel eens. 44 jaar in Ermund in het ziekenhuis gewerkt. Ja. Dus dat is vanaf de schoolbank is die er terecht gekomen, ja. Dit is ook een klassieke sticker, hè? Uit Van de Spanje. Pascha, ja. Dat is in 2003 of iets is er naar Nederland gekomen. En dan heb ik een jaar of 4 of 5 geleden heb ik de 4 einde die gekocht. Dat heb ik overgenomen. Man. Ik was net gepensioneerd en denk ik... dat is gewoon zo'n tweede auto. Daar reed ik gewoon dagelijks naar mij. Dus hij is net, en nou begeef ik me op glad ijs. Dit was de auto voor weldenkende mensen, hè? Ja. Ja. Weldenkend mens, dan denk ik bij mezelf van... waarom ben je dan fan van VVV? Ja, dat is ook vanaf 10, 12 jaar. Toen kwam ik op de kraal en dan ben ik nog steeds... ik heb ze nog op de kraal zien spelen. Dus ik kom nog gewoon nog steeds in de koer, ja. Flauwekul natuurlijk, maar dik best echt immers van de tijd van de kraal nog. Ja, ik heb toch nog Harry Heijnes in voetballen en Schrumpkes en... Oh, wie? Ja. Dat is
Dat is heel lang geleden. Ik heb toen speelden ze nog in de tweede divisie. Hè. Toen hadden ze nog tweede divisie. Vanaf in 67 is het geloof ik gesaneerd. Is de tweede divisie opgeheven. Is de eerste divisie gekomen. Maar ik heb ze nog tegen Limburg, ja, of wat was het toen? ZFC, HVC en allemaal die Was het toen ploegen. nog FC VVV? Nou, gewoon VVV. VVV gewoon volgens mij. Ja. Maar voor welke club dat ze nou ook best? Ja. Ik zeg altijd, als mensen vragen van voor welke club is die, dan zeg ik altijd, ik houd van mooi voetbal. Ja, dat is, En dan ben ik ook niet belast. Als ik in Remund was geboren of weet ik veel, of in Meersen, dan was ik bijvoorbeeld de SVV Meersen. Maar in Remund was ik weet niet veel wat er is, maar dan was ik gewoon de geest voor het voetbal. Hè. En dat Nou ja, ook, dan heb ik bijvoorbeeld een fantastische wedstrijd op televisie gezien. En dan zeg ik tegen iemand van, heb je de wedstrijd gezien? Nee, dat ken ik niet nog, want dat is die en die club. Kijk, Want- ik ben zondag ook geweest en hebben met 4-0 verloren en het zei zo. En dat is, ik lig er niet wakker van meer hoor. Het is gewoon, Nou, daar wil ik toch nog wel, ik ben er dan bij geweest, daar wil ik dan toch nog wel even met je over hebben. Want ik zie dan Duk, want ik ben, nogmaals, ik ben voetballiefhebber. En dan zie ik die wedstrijden aan de gang en dan kreeg ze berichtjes binnen op die telefoon. En dan denk ik wel bij mezelf van, wat is er in Venlo aan de hand? weet Maar wat wordt er aan de hand? Ja, dat is voetbal, dat kan van alles plaatsen. Collectief falen? Ja, ook, ja. Dat was eigenlijk, ze kwamen gaan niet aan de bak. Ze kwamen niet aan de bak. Dus dat is, soms denk ik, maar dat is bullshit. Ik denk liek wel of het omgekocht is, bij wijze van spreken, hè, matchfixing, maar dat is het niet. Maar het is gewoon van, wie kan dat? Nou, of zullen ze in Kerkrade gezegd hebben van, Nou, we geven een vaatbeer als... Dat zei ik in mijn gedachten ook al van zoiets. Want zij wordt periodekampioen dankzij VVV. Ja. Wil ze toch niet op die gemeente hebben? Maar goed. Terug naar Broms nog. Waarom Nou, Broms weet je, nog? dat is de kunst van die kinderen. Die auto's die moesten allemaal een naam hebben. En dit is in Frankrijk noemen ze dit moustache. En Bromsnor is nog best wel... leuk! Ja, dat is... Wist ik de dus snor, niet. Snor noemen ze dat. En ja, Bromsnor, best wel met die van zo'n wieltje, hè, maar dat hebben de kinderen geen benul van. Maar de kinderen, dat is Sonny, Ja. Sonny en de witte, het stond in de schuur, stonden nog twee en door staat er ook nog één. Hè. Ja, die hebben allemaal... Maar met deze reizen nog? Ja, dat is goed. Maar dit is een tweede uitvoering. Hè. Die hadden nog zo'n... De allerie, och, dit is ook leuk. ja, dat is... Geweldig. Ja, dat is... ja. Pak eens een Wordt sleutel hier van die schuur. wordt het nog met de hand geklopt of zo? Of wie Nee, doet dit het? zal toch wel bijna meer geperst zien. Maar dit is dan... in Spanje was het een extra accessoire. Ook dit, dat zuurste bijna neus. Net zoals een tennisbal op de trekhok was dan de sportuitvoering of zo. Ja, nee, dat was gewoon een extra accessoire. Ja, was dat alleen- was een beetje luxe. Maar, Dat was alleen bij Skoda volgens mij. ja, zo'n... Zei ze ook van, waarom waren alle Skoda-liefhebbers blij toen ze achterhoedverwarming kregen? Dan kregen ze een koude hand met douwen. Oh, ja, oké. Maar dat is, ik moet hier zeggen, ik ken die Renaultjes. Ja, dat is gewoon een oude kroon. Dit- Dit was de airco avant le lettre. Ja, dat is dus een knapjes. Dan kreeg ze wat frisse lucht binnen, maar geen vliegen. Dan kunt gewoon niet binnen in dit klepje kunt goed. Dan kun je mee regelen van hoeveel lucht dat er naar binnen komt. Briljant. Ja. De handrem. Is Nee, dat ook dat een... is dus de beugel van de dingen, hè, voor de veiligheidsgordel. Nee. Oh, geweldig. Ja, dit is 50 euro eigenlijk in principe weinig aan veranderd. Ja, en dat is maar gewoon een Ja, laat gewoon. Dan ben ik niet mee. 844 cc-meter. Man, daar kind ze nog in de motor zetten, bewijzen van. Nou, ja, dit is niet origineel meer, want het is normaal hing hij in een plastic zak. Ja. En dan had ze voor een soort pumpje en dan deed ze de sproeier van de route, deed ze door mij... Ja. Maar dit is nog allemaal het is nog allemaal simpel, hè. Dit is nog te begrijpen en te overzien. Het is nog gewoon onderhoud, kan ze zelf doen, hè.
Franse stezen van de graag. Ja. Oh, wacht even Frans, want kijk, dit vind ik, ik vind dit briljant. Kijk, want ik zie het nou zelf, eigenlijk voor het eerst, maar als ze even logisch nadenkt, dan hebben ze het pookje, hè, het versnellingspookje. En dan gaat gewoon door de gaat gieten de as heen naartoe. Ja. En dat zit dan met zo'n uurtje zit het En op de versnellingsbak. De versnellingsbak, ja. En de versnellingsbak zit gewoon voor de motor. Ja. Ja. Dit is ook, de Renault dit is een van de eerste veerwiel aangedreven, aangedreven auto's van Renault. Hè. Dat is 60 jaar zijn ze mee te markt gekomen. En dat was dan uniek toen in die tijd. Voor bij Renault dan. Hè. En dit noemt zich geen roest, dit is patina. Ja, ik zit er ook aan te doen, man, moesten er nog op gaan knappen of moesten hem zo laten, hè? Want dit is gewoon al met alle bloedsen en deuken en hartsen van 50 jaar. De mens zien dat de alt is. Ja. Ja. Ja.